Hun de eerste binnenbocht. Dat is altijd wel lekker. Neemt meteen ook een metertje op 3-4 voorsprong. En gaat over de 300 meter lijn naar 27.09. En dat is 2/10 seconden sneller dan de tijd die Gunda Niemann realiseerde eerder dit seizoen toen ze dat baanrecord van 2.06.83 reed. Bernardine Maat het seizoen voor het steeds beter gaat rijden. Ik heb er gezien in oktober in Insel. Toen was het allemaal nog wat wankelend. Natuurlijk herstellende van dat ongeluk. Maar ze is goed teruggekomen en ze gaat ook steeds sterker rijden. 700 meter, 58.30. En dan is ze ook al 3/10 sneller dan de snelste seizoentijd die tot nu toe op deze 1500 meter dit seizoen gereden is. Dat is de tijd van Emese Hunyadi in Ereveen, 2:04:53. Met andere woorden, een scherpe tussentijd van Burner. En hier ziet het in ieder geval nog heel goed uit. Ik ben toch benieuwd naar de tijd bij de ingang van de laatste ronde. Ja, die is buitengewoon scherp. 1:31:16 is een voortreffelijke tijd. Dat brengt haar in de buurt van een eindtijd van pak en beet 2 minuten en 5 seconden. En als Burner dat in de openingsrit rijdt, dan is er daarna nog wel wat mogelijk. Maar die laatste ronde moet natuurlijk wel goed verlopen. En dat is op deze afstand het grote probleem. Ja, ze heeft nu die laatste buitenbocht op die 1500 meter. Dat is natuurlijk hartstikke zwaar. Dan kan je beter een binnenbocht hebben. Maar ze komt zeker niet helemaal stil te vallen. Dat zeker niet. Maar die 2:05 haalt ze toch niet meer, want de laatste ronde kost te veel inspanning. Maar de tijd van, ja, toch nog net in de 2:05:87 is een mooie opening voor Jacqueline Burner van deze 1500 meter. 2:08:71 is de tijd van Prokasheva. En dat betekent dat Jacqueline Burner maar 1 en 3/10 seconden verwijderd blijft van haar persoonlijk beste tijd op deze afstand.